De karklingels uit Oosterom wonnen voor de 4e keer in successie de felbegeerde Pila's Cup. Eens even kijken waar het hier ontploft. Is dat links? Is dat rechts? Is dat in midden? Is dat voor? Of is dat bij nummer 62 met de karklingels? Ja, wat is dat voor een gevoel? Een heel super vet gevoel. En waarom? Waarom? Daar hebben uren maanden voor gewerkt. Nou, Oostromse kermis is al de start van de wagenbouw. En dat hebben we al jaren zo. Dus dat zien we dik 4 man. Ja, en het begint met 2 avonden in de week. En de laatste man, andere man, komt de zaterdag erbij. En als het nodig is, natuurlijk nog een avond of 2 avonden extra. En met hoeveel man doen jullie dat? We hebben een clubje van 25 man. Maar er zien er maar een stuk of 10 van de harde kern die er eigenlijk altijd zien. En die anderen ja, af en toe. Maar als ze er moeten zien, dan zien ze er ook. De spuiten, de polyesteren, noem maar op. Maar we hebben gewoon een fantastische club. De teleurstelling van de wagenbouwers van de Pila's was groot. Toch kwam voorzitter Joop Goossens zijn verhaal over de teleurstelling aan ons uitleggen. Wij als hele commissie zijn echt teleurgesteld. Ik denk dat wij net zo erg teleurgesteld zijn als Bjorn en Mieke die het LVK ook voor de 2e keer missen. En wij missen het over de 3e keer. Dus ik ben in een boer met kiespijn. Dus, ik hoop dat het een keer goed komt. Eigenlijk als ik alles gepeild heb hier in Venray, ben ik nog steeds van mening dat wij de mooiste wagen. We hadden een kabouterprins, we hadden een kabouterwagen. We hadden leuke sprekers op de wagen, staan als trio. Dus Mieke wel de stemming. En is toch wel een beetje jammer. Maar desalniettemin, we zien even probleem met de 2e prijs. Wagenbouwers van de diverse kerkdorpen kregen voor hun verdiensten van de Roosje Vastelovend de verenigingsmedaille uitgereikt. Naast de Pila's Cup werden er in meerdere categorieën prijzen uitgereikt. Nummer 19, wij hebben een stijgerplaat. Wij lopen dit jaar de rond toch niet. En die categorie is gewonnen door nummer 38, W. Schoeren als de Nerven. En dan zien we aangekomen op de nummer 1 van deze categorie. De grote groepen, we zullen maar winnen. Het is een prachtige programma. En dan is dit jaar voor de groep met nummer 29. Vastelovend, 4 van emoji. De winnaar in de categorie praalwagens is nummer
nummer 39. Wij halen alles uit de kast.